Daar kunnen wij helaas op dit moment niks in stoppen. Dat is voor ons te vroeg en te onzeker. Want wat vind je van het hele project? Ik vind het als hotel het een prachtig initiatief en het is heel goed voor het toerisme van de stad. Wij zien er volop mogelijkheden om er ook in te participeren in de toekomst. Maar gewoon met geld ook door te komen op dit moment is het voor ons niet mogelijk. Er zat denk ik meer bedrijven die als Boomsma in Leeuwarden. Sympathiek idee, maar financiële stiepen, nou nee. De landelijk wetvierde van Vitens drukt haar ik voorzichtig uit. Ze willen zeker meedenken en helpen, maar in Jild. De stiepen kan concreet invuld worden als Leeuwarden 1 november tot de eerste ronde komt. Werkgeversorganisatie VNO-NCW had altijd vast onder West van Leeuwarden culturele haardstad. En zij denken dat de ondernemers lang omletten met Jild komen. Uiteindelijk moet dan zo'n zeg maar die projectorganisatie, die moet toch met projecten komen. Dat ze van als wij dit project durven, WM, ik een eigen belang in hebben, dat ze dan toch instappen. Uiteindelijk is het toe. Ja, Je denken dat die bedrijven er binnen, dat die erin stappen zelf? Ja, dat denk ik wel. De stiepen zouden vanuit het hele noorden komen matten. Ik vanuit Greenslaan en Drenthe. Nou, gelukkig stiet er net een hik om Friesland. Dat betekent dat er een spin-off is naar die orde provincies in het noorden. Dus ik denk, het zou heel verstandig wezen als dat ze erachter stinken. Bedrijven en instellingen die het er al jaren het in de culturele haardstad, daarvan denkt de organisatie, nou dan is een volgende logische stap dat ze ik wel mooi betalen willen. We hebben een aantal bedrijven en instellingen bellen en die zeggen al hier morele steun, ja zeker, is goed voor Friesland, maar altijd wijzen. Maar op de vraag hoeveel yield dat ze daarvoor hebben, zeggen ze al hier nee, we kunnen het yield maar één keer uit Jan en dat jou wie op dit stuit net uit onder de culturele haardstad.